Goedemorgen, we willen graag beginnen met de IBOB. We beginnen met nummer 1, Maaike van het Kruutland met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent mag je binnenkomen en beginnen. En succes. AEC binnenkomen, arbeidsdracht.
We hebben gekeken naar nummer 1, Maaike van het Kruutlan. Een paard wat wel opvalt met een mooie houding en waar bij de draf wel positief opvalt. We missen daar nog af en toe wel wat kracht, maar hij blijft wel fijn actief lopen en mooi bergop. De stap had hij in het begin echt wel heel veel moeite om ritme te houden en ruimte. Het tweede gedeelte was echt duidelijk beter. Daar ging hij ook een beetje meer overstap maken en meer lichaamsgebruik. En de galop, hij galoppeert op zich zo makkelijk. Maar zou daar ook inderdaad nog wat meer kracht mogen hebben en ook wat meer ruggebruik mogen tonen. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 7,5, galop 7, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7. Maakt een totaalscore van 77 punten. Nummer 2 heeft afgemeld. We gaan door naar nummer 3, wanneer Rianne Kooistra zover is, met Hinte van de Wiegerie.
hand veranderen, enkele passen middentrap. Slangen volgen, 3 boven.
Bente van de Wiggery met Rianne Kooistra. Een fijn voorgesteld, Rianne. Probeer toch nog wel eraan te denken dat de neus een klein beetje meer van je af mag. Het wordt soms net, ze zou nog wat mooier met een meer ruggebruik mogen bewegen, in alle 3 de gangen. De stap blijft wel goed intact, maar ook daar mag ze net iets meer lossigheid tonen. In draf daar veel lossigheid, goed achterbeen, gebruik, maar ook dat stukje weer neusje er meer uit. In galop, goede balans, fijne sprong. En net zoals bijvoorbeeld in het halstrekken zou ze dan meer de hand ook weer ietsje meer mogen gaan volgen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Zeg maar voor de stap een 6,5, voor de draf een 7,5, voor de galop een 7, voor de houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7, totaalscore van 77 punten. Dan zien we nu in de ring nummer 4, Winky M. Met Ria van Bier. Ria, als je zover bent, mag je starten.
Sorry. We hebben gekeken naar Winky met Ria van Wier. De stap is goed intact met veel ruimte. Wat we wel zagen is als je hem dan een klein beetje bij elkaar houdt in die stap, dat ze dan toch wat meer moeite heeft. Het zou ook wat actiever mogen. In de draf, een correcte draf, maar waarbij het achterbeen eigenlijk weer onder zou mogen treden en ook weer wat actiever zou mogen zijn. In de galop, in de verruimingen springt ze heel mooi bergop. En in de basisgalop zou ze ook daarin weer wat actiever mogen doortreden. Dus het geheel is echt wel een beetje meer activiteit maken. We komen dan ook tot de volgende cijfers. In de stap een 6,5, draf een 6,5, galop een 7, houding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6 en impuls een 6 met een totaalscore van 71,5. Dan zien we nu in de ring nummer 5, Idun Kildegaard met Gosse Pieter Hellinga. Gosse, als je zover bent, mag je starten. AXC binnenkomen in de arbeid
We hebben gekeken naar Udun Kildegaard met Gosse Pieter. Hellinga, Gosse netjes voorgesteld. Een paard wel wat moeite heeft nog met lichaamsgebruik en lossigheid vooral. Hij blijft gewoon eigenlijk in al de gangen toch wel wat kort en dan gehaast. Hij blijft zoals in de stap wel correct, maar geeft dan weinig ruimte. De draf is wel vlijtig, maar mist dan eigenlijk gewoon ook veer en gedragenheid. En de verruiming heeft hij ook moeite om dan inderdaad iets meer te verruimen en loopt dan iets van het achterbeen af. De galop blijft ook wel weer bergop, maar moet dan ook meer rollen en meer lossigheid tonen. Hij versnelt dan ook nog te veel en draagt dan nog wat te weinig. Blijft wel steeds netjes in zijn houding. We hebben de volgende cijfers: stap 6,5, draf 6,5, galop 6, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, maakt een totaalscore van 71 punten. We gaan door met nummer 6, Itty Hinke van de Mersken. Jantine Slingerland, als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
We hebben gekeken naar nummer 6, Iti, Hinke van der Merksen met Jantine Slingerland. Een paard heeft een mooie houding, is actief voorgesteld, soms een beetje te veel. Dus hou dat in de gaten. In de stap, een actieve stap, een ruimte met een goede tact en lichaamsgebruik. In de draf correct, maar zou achter nog wat actiever mogen doortreden. Ze heeft wel mooi een voorbeengebruik, maar we missen nog net even dat actieve achterbeen. In de galop zou ze wat meer lossigheid en balans mogen tonen. De rechtergalop was daarin beter, mooier ook in balans. De linkergalop missen ze nog een beetje balans en zien we dat blijft ze een beetje te strak nog. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Voor de stap een 7, de draf een 6,5, galop 6,5, houding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, totaalscore van 73. Dan zien we nu in de ring Habel Vrouwtje met Linda Kouwenhoven. Als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar Heerboel Vrouwtje. Linda netjes voorgesteld. Een paard wat wel veel instelling toont. Heel goed bewerkbaar is, maar mist in alles nog wat kracht. Stap is wel voldoende tact en ruimte, maar zou actiever mogen. In de draf ook, heeft wel lossigheid, maar mist daarin ook het gedragen en de kracht. En de galop ook actiever. En blijft ook daarin een beetje hangen. Mist nog wat lichaamsgebruik. En blijft ook dus duidelijk overal iets terughoudend in. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 6,5, galop 6,5, houding in balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, maakt een totaalscore van 73 punten. We gaan door met nummer 8, Jura Fen, met Sabine van Loenhorst. Als je zover bent, mag je beginnen. Met Christina Dijkstra.
We hebben gekeken naar Wilma Diana onder Christina Dijkstra. Paard met veel front en lossigheid. In de stap correct in de takt, maar zou achter nog wat actiever door naar voren mogen treden. Aan het eind werd het wel beter. In de draf actief, mooi voorbeengebruik en actief achterbeengebruik. Zou wat meer tot dragen mogen komen. En in de verruimingen verloor ze het laatste stukje ook een klein beetje de regelmaat. En zou ze wat mooier ritme mogen houden. In de galop mooi berg op. En zou ze wat meer het gewicht nog op mogen nemen. Een goede balans, maar in de verruimingen ook meer bodem mogen pakken. Nu versnelt ze nog en dan zou ze meer gewicht op mogen nemen. Wel een paard met veel front en lossigheid. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Voor de stap een 7,5, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls het 7,5, totaalscore van 78,5. Dan zien we nu in de ring, even terugbladeren, Genera Van met Sabine van Loenhorst. Had even wat pech onderweg, zullen we maar zeggen, met de file. En als je zover bent, mag je starten.
precies 77. We hebben gekeken naar nummer 8, Jurafen. Een paard wat zich goed laat bewerken. Stap is voldoende en voldoende tact en activiteit. Zou iets meer halslengte mogen. En dat zie je ook dat het af en toe iets wisselend is. De draf blijft mooi actief en bergop. Mooie houding. Voldoende lichaamsgebruik. Galop zou iets meer ruggebruik mogen tonen. Wel voldoende balans en voldoende sprong. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 7, galop 7, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7. Maakt een totaalscore van 77 punten. Ja, geen probleem. We gaan door met nummer 10, Elena Afbil. Oh, die is er niet. We gaan door met nummer 11, Anna Grietje K. met Jelmer. Jelmer, als je zover bent, mag je beginnen. Tussen C en M, arbeidsstap. B, afwenden. E links, sorry. Tussen K en A, arbeidsdraf. Tussen M en C, galop.
hebben gekeken naar Anna Grietje met Jelmer Ketelaar. In de stap net voldoende intact. Zou meer ruimte en lossigheid mogen tonen. De draf correct, maar ook hier zou ze wat achter meer onder mogen treden en het gewicht meer op mogen nemen. Dus eigenlijk een beetje meer bergop blijven. Dat zien we eigenlijk in de draf en de galop vooral terug, dat ze wat te veel neerwaarts blijft. Zou meer opwaarts mogen bewegen. Ja, in de galop zien we dat ook weer terug en zou ze ook weer een mooie sprong mogen maken. Maar dat komt omdat ze nog wat neerwaarts beweegt. We zijn dus tot de volgende cijfers gekomen. En voor de stap een 6, de draf een 6,5, galop een 6,5. Houding en balans een 6, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, totaalscore van 70. Dan zien we nu in de ring Ime van Veldzicht met Isabelle Vromans. Isabelle, als je zover bent, mag je starten. Ja, AIC binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. 1
Veldzicht, paard met fijne houding, heel fijn bewerkbaar. Zeker gezien zijn leeftijd al veel balans. Mist uiteraard af en toe daarin nog wel wat kracht. De stap heeft voldoende tact en zou achter iets meer buiging-spronggewricht mogen. De draf, mooie houding, goed voorbeen. En ook achter zou hij dus iets meer mogen dragen en mogen doortreden. Galop, veel balans en sprong al. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 7,5, galop 7,5, houding en balans een 8. Souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls een 8. Totaalscore 83 punten. We gaan door met nummer 13, Dukke van Panhuis, met Sandra de Groot. Sandra, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar Duke van Panhuis met Sandra de Groot. Het paard is een mooie houding, actief voorgesteld, Sandra. In de draf veel lossigheid en afdruk, soms nog een beetje loperig. In de stap voldoende intact, maar zou het achterbeen wat actiever door mogen treden. De galop is correct, zou nog wat meer gewicht op mogen nemen en wat meer souplesse mogen tonen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 7,5, de galop een 7, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7,5, totaalscore van 78,5. We gaan nu met nummer 14 door. Dat is Gerke van de Domsteden met Udo de Haan.
We hebben gekeken naar nummer 14, Gerke van de Domstede. Een paard wat echt wel heel erg positief opvalt door steeds in een hele fijne houding en heel mooi constant in de aanleuning te blijven. De stap heeft wel tak, maar zou iets meer de pas mogen afmaken. Daar blijft hij wat kort. De draf blijft echt heel fijn, achterbeengebruik, mooie houding, veel lossigheid, veel afdruk en ook al heel veel balans. En de galop ook veel sprong, fijn bergop en blijft echt steeds heel mooi zo in die aanleuning en bovenin. We hebben de volgende cijfers. Stap 6, draf 8, galop 8, houding en balans een 9, souplesse een 8, schakelen 8, impuls een 8, maakt een totaalscore van 86. We gaan door met nummer 5. Oh, we hebben nu eerst een pauze. En na de pauze gaan we door met nummer 15 of 16. Dat zien we dan wel.
Udo, als je er klaar voor bent, dan mag je starten. Succes.
met Udo de Haan. Goede stap, hele takmatige en actieve stap met veel ruimte. De draf correct, maar soms wat snel in de bewegingsafloop en mist wat veer en gedragenheid. De linker en de rechter galop verschilden. In de linker galop wel correct met sprong, maar iets neerwaarts en soms wat hoog in het kruis. Rechtsom daarentegen wel weer veel beter met veel meer balans. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7,5, de draf een 6,5, de galop een 7, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen 6,5, impuls 7,5, een totaalscore van 77. Dan gaan we denk ik nu in de baan zien nummer 15, Sieberen Minkema met Iekje van de Wolwaarden.
Iekje van Wolwarren. Paard met ook een hele fijne houding. Erg mooi, een fijn beeld. De stap is actief en correct. De draf zou achter misschien iets meer mogen dragen en iets krachtiger mogen, maar een hele mooie houding en balans. En de galop ook heel goed bewerkbaar en veel balans al in de galop. En wat ook opvalt is de hele mooie vloeiende overgang vanuit de draf naar de galop. We hebben de volgende cijfers: stap 7, draf 7, galop 7,5, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5. Maakt een totaalscore van 79,5. We gaan door met de laatste, nummer 16, Ilse van de Ridderdijk met Udo de Haan. Udo, als je zover bent, mag je zo meteen beginnen. Succes!
We hebben de laatste combinatie in de ring gehad, nummer 16, Ilse van de Ridderdijk met Udo de Haan. Mooi, goed bewerkbaar paard. In stap nog erg wisselend in de takt. Ze heeft wel veel ruimte, maar lijkt het nog heel erg moeilijk te vinden om dat stukje vol te houden. Daardoor lijkt het echt wat wisselend in de takt. In de draf heel correct, soms nog wat zoekerig in balans. Mooie momenten waarop ze wel heel mooi bergop bleef en er echt aan trok. In de galop blijft ze goed bergop galopperen, maar zou nog wat meer ruggebruik en lossigheid mogen tonen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Voor de stap een 6, voor de draf een 7, voor de galop een 7, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen 7, impuls een 7, totaalscore van 75 punten. Dit was het voor vandaag en tot een volgende keer.